Ja, maar ik moet zeggen, die heb ik toch al flink weer lachen. Dus zo slecht heet het die nog Ja, niet. dat is waar. En misschien is wel een van de geheimen om niet te veranderen in een grieze depressie. Om zichzelf niet al te serieus te Ja, nemen. En dat dat doen de dames in het volgende stuk zeker niet. Nee, want naar zonneschien komt toch ook weer regen. Dit is 55 plus, jong beleggen. Allee, kom maar. Even liggen. Zoals verwacht is alles er nog niet. Ze hebben echt zien voor de boel te zweren, hè? Voor de jongen. Och, joh. Zeg, nu wordt de jongste van ons ook al 55, hè? Hoe geeft hem die toch her? Nou, men is zo oud als men zich voelt. Als ik naar beneden kijk, dan lig ik met het hulp van mijn plastisch chirurg en het botox 20. En mijn haar 18. En met mijn figuur, dat ik mezelf, wordt het 24. En dan doen ze bij een nog beste zus wie ons 55 plus. Meisjes, zal ik het lekkers maar op tafel zetten en zo in plaats van in de keuken? Zet het maar op de tafel. Joa. Als ze maar draafkens blijven, want we kennen dit. Doordat alles hier ze zal die gedeelte op. Nee, ik hou het beginnen, want je weet, ik ben het lenen. Nee, alweer. Weet je wat Stoens moest doen? In plaats van de volgende poging. Meedoen aan een misverkiezing. Wil ze de eerste ruggen af? Zeg, misschien ligt het wel aan die shampoo dat ze niet afvult. Shampoo? Ja, je gebruikt zeker volume shampoo. Ja, want de loopt zo langs die lief. Het pakt je in. Lach maar, ja. Als je maar weet, met meer vet, meer pret en bed. Dat is niet van terug, ja? Nee, dat dacht ik. Alle Chantal. Doe dus gewoon genoeg. Sloot die handjes eens wapperen. Oh, wacht. Ik heb geld voor dich. Hier. Toch eens toe, waar goed met de weg. Nou, ik wil anders net gaan swipen en kijken of ik nog gedaan heb gedeeld op mijn dating sites. Nope. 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 Wat betekent dat? Nope. Nou, dan swipe ze met een vinger naar links over het scherm als ik de foto niet aanstuit. Dat wil zeggen, dumpen de anjo. Nog eens. Ja, hier, kijk maar. Komt je over Hier, wacht maar. En waar dat ze hem nu wel leuk vindt? Ja, wacht even. Nope. Nope. Oh, kijk. Oh, dat ziet er goed uit. 26 jaar. Goed gespierd. Hield van de natuur. En natuurlijke types. Hup, dan swipe ik met mijn vinger naar rechts. Dat wil zeggen dat ik hem like. En als hij mij dan ook like, dan hebben we een match. Mijn lief Chantal, deze knappe hunk is 26 jaar. Het geen bril met shampoo-glaasjes. Meinst u nu werkelijk dat hij met dichtheid matchen? Ja, waarom niet? Kijk, heel van natuurlijke types. Ja, nou ja. Wie die kijkt er allemaal, je zeker zo'n lang boetebijts op het gezicht. Man, nee. Maar laat eens kijken,
Wat heb je voor een profielfoto? Ja, wacht even, die steun. Daar. Dat ken ik gewoon. Het is al van 20 jaar geleden. Ja, dus ik vind dat ik nog precies hetzelfde uitzien als op die foto's. Alleen gaat Rieper in mijn ervaringen. Ja, en du hebt al heel veel ervaringen opgedaan. Zo, best jaloers. Maar wat wordt dat eigenlijk? Wat wordt wonders doen? Ons, dat is de afkorting van one night stand. Dat wil zeggen dat er wel één is voor, ja, de wetswaal. Einde keer, en daarna komen ze weer. Ja. Chantal, dat wil ik gedaan. Ja. Heb je ook nog aan de stripper gedacht? Ja, en dat was nog niet zo gemakkelijke opdracht om een stripper te vinden in dat Budget bedoelt ze. ja. Blond. En dan ook nog een jonge, lekkere, stoere bink. Maar als het goed is, komt er tussen half acht en half uur. Oké. Ik hoop maar dat alles dat leuk vindt. Want ik las op Facebook dat het een daten is met een zekere dame. En het omschrijven is lief en charmant, maar ook een tikkeltje mysterieus. Kan sie bed een hondenjaag schaffen? Hij laat je op die figuur. En dan kijk gewoon niet of ze de been geschoren hebben. En daarbij, dan kan ze rustig aan je zeggen ze wil. Als je het bang is in het gelijk op zaak zo draait. Ja. Oh meid, het is genoeg gezeven. Het is tijd. We moeten ons gewoon verstoppen. Nee, eerder een hutje. Ja, hier. En schiet me weer. Was heeft een player. Ja, hier nog wat dan. Zo, stuit dat wel? Nou, leg goed en achter de bank. Ik wil niet graag dit te voeren. Ik ben misselijk. Oh, ik moet spugen. Dat heb ze nu ervan. De ganze week liggen lijnen en gaat liggen pikken wie aan. En dan hier liggen ze liggen vol schransen. Ja, en dan alles doorheen. Spikelaas, chips, neutjes, wuskes. Ik hoop allemaal dat het gauw terug komt. Ja, dat hoop ik ook. Telefoon. Oh, Dat is mijn telefoon. Kom maar naar bril. hier gaat ze omhangen. Ik zie niks met zo'n weggelommel. Misschien als ze hem opzet. Oh ja. Rustig. Oh, dat is half. Het zal toch niet dat? Oh, Rolf. Anne, wat is er aan de hand? Wat? Bist du met onze Lizzie in het ziekenhuis? Oh, het gaat gebeuren. Ik ben oma. Lizzie van ons gaat werpen. Ja, ik bedoel, bevallen. Oh, ik ben oma. Oh, ik ben kant van de lek af. Een kindje komt eraan. Oh, wat spannend. Half, ben je nog daar? Zeg, laat me direct het weten als het klein geboren is. Hè? En geef me Lizzie even een knuffel. Ik hou toen me niet van de zakken af. En bel me direct als ik het weet. Niet vergeten. Hè? Leentje Steiner, zo eens rustig. Dat
nog uren duren. Soms dag. Hé, pak je schroebelertje, daar wordt ze rustig van. Oh, nee, hoor. Ja, hé. Wacht, ik ga uit, ik heb een andere stoel. Even kijken. Ja, kom gewoon achter de baan. Ik schrik me geknapt, Lazarus. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, lieve Alice. Happy birthday to you. Ja. Hoe fiets je dat? Met die 55 verjaardag. Proficiat. Nu bent ze ook jong beleggen. Wat een leuke verrassing. Oh, hey. Maar ik mis Irma, kost die niet? Ja, maar die is hier, maar die hing boven de pot. Die wordt misselijk van al dat geslokkie. Hier hebben we goed uitgepakt, heel lekker. Ja, Irma die waren een catering, hè. En dat zag ik immer voor grote porties. Hé, maar wel gezellig dat je hier zitten strikken. Dat zou wel moeten. Je moet eraf. Want het kan ieder moment gebeuren. Hoe zal Lizzie je dan bevallen? Du had zo 8 maanden geleden met die zukjes kunnen beginnen. Dat heb ik ook. Ik heb al 21 perkjes aan. Zeg meisjes, wordt het net een stuur om de champagne open te rieten? Oh, daar zou ze onze verrassing voor dich hebben, Alice. Verrassing? Ja. Kom maar naar boven. Alice, woonst du hier? Dat heb ik niet gewusst. Dan, ik kruip er toen ik het uitleggen. Dat kan ik te graag zien vertellen. Lot, maar ik hoef het niet meer te weten. Dan, snap er niks meer van. Die deed van afgelopen week. Maar die profielfoto klopt ook niet. Die is dus veel jonger op hoe. Kijk maar. Oh! Dat is een keukje van enige deeg. Sorry dames, maar dit is mijn bibaantje. Ik wil die zo... Ik moet die Weet je wat ik meteen doe dan? Ik swipe je weg. Ja, weg ermet. Zo is ze maar weer. Aan ieder busje zit een varken. En waarom zou ons toen dingen gaan varken aanschaffen? Ja, en dan ook nog een busje wat behoorlijk over de datum is. Kijk eens aan de telefoon. Kijk eens even niet of dat half is, want ik trill hier allemaal. Ja. Oh, Ralf, zeg op. Is een klein geboren? Oh, ja. Ik ben oma. Oh. Zeg, en wat is het geboren? Een meisje. Oh, ik ben oma. Wie heeft het? Oh ja, wie heeft het? Lotte. Oh, wat leuk. Wie is het met Lizzie? Alles goed? Gelukkig. Ja, zeg maar dan dat er straks eens gauw komen kijken. Nu moet dat gevoels werken. Ja, dubbel veertje. Ja. Oma. Oh, sorry, Alice. Wat dat vroeger, wat Alice. Oh, echt? joh, ben jij hartstikke vergeten. Oh, ja, maar dat kun Ik je hoop dat het op zijn mam liep. Nou, Irma zo... Ja, Irma.
onder mij, kind. Och, dan zeg ik toch niet dat ik alles heb gemist. Wil ze ook een glaasje voor de vieze smaak in de mondvak te spullen? Oh, nee. Dan maar zonder Irma. Oké, Proost op proost. alles en op oma en op de club van 55 plus jong beleggen. Proost! Proost. Zeg, Ellen. Ja, Wat is het? nou, Het is wit en het is koud. En als het uit de lucht valt, dan is heel Nederland in paniek. oh, ja. Schijmig maar uit over die paniekzaaierie. Ja, als het KNMI moest geluiden, dan is het elke dag een slaagveldboete. Schemig uit. Iedere dag is wel het een of het ander aan de hand wat mogelijk gevaar oplevert. Ja, en dan gaan ze zich waarschuwen voor van die dingen. Voor ieder mens met een beetje gezond verstand, ja, dat kunnen zich ook wel bedenken. Ja, echt ja. En dan komen ze aan met van die weeralarmen. Iedere dag wel gaat code geel, code oranje of zelfs code rood. Nou, en dan is echt aan de handje maar weg. Ja. We hebben dat eens voor Marie gezet. Een paar van de hoogtepuntjes van de weeralarmen van het afgelopen jaar. Hebben we eens even voor samengevat. Ja. Luister met. Ja, luister. Pas op, code rood. Mogelijk is het glad. Als je niet voorzichtig bent, dan geef je op die plaat. Pas op, code rood. Helle wind met natte regen. Als het zich gaat zwaarder trapt, dan hebben ze hem waarschijnlijk tegen. Pas op, code rood. Vandaag wordt het vrijheid. Kleidig dun en wastig goed. Anders stinkt ze naar de zweet. Pas op, code rood. Vandaag is er misschien wel mis, dan zuist er minder als normaal. Terwijl wij dat nog niet wist. Ja, en zo is dus immer wel gat. Elke dag wel gaat. Nee. Ga niet. Als er echt helemaal niks aan de hand is, dan hebben we code groen. Ja, maar dat hebben we bekend nooit. En dus als het code groen is, ja, dan menen jullie dat ze niet hoeven op te letten. Ja, en dan gaan ze nog roekelozer hier en dan gebeuren dingen. Dat is dan ook wel weer zo. Vandaag is het in ieder geval code geel, want vooral in het noordoosten van het land, daar kan het mogelijk glad zijn. Ik zou zeggen, lekker in het zuiden blijven vanavond. Maar als ik zo'n dingen hoor, dan denk ik altijd, hoor het maar gewoon lente. Oh, Ja, daar weet ik een spreuk van. Als het regent in mei, is april alweer voorbij.